verbreken. Maar goed, dan zullen er toch zeker sprongen van dik boven de 20 meter moeten komen. Hier gaat naar Brandsma. Dat gaat nu zeker ook lukken. Komt boven in die stok. En kijk eens aan. Ja. Met gemak daar voorbij die 18 meter 80. Maar in ieder geval weer een plekje opschuift. Frederik Kramer. De vorige keer in Grijpskerk ging hij hier voorbij de 19 meter. Nou, dan gaan we nu weer richting de 1838 van Bob Zwaagman is de verste afstand. Daar gaat hij zeker aan voorbij. Finale richting de 18 meter willen gaan. Nou, dat lijkt dan nu weer goed te gaan. Gaat wel een heel eind uit de richting, maar lijkt wel verder. Ja. Is die binnen de sector? Nou, de TC staat er recht voor. En dat is die. 10 meter te gaan. Wat kan maar van wel? In haar eerste sprong van de finale. De sprong is goed, iets wat laag, maar weet het goed te herstellen. En gaat hij mee inderdaad nu dik voorbij de 15 meter. Ja, mooi gedaan. Niet zijn auto. Kan hij daar nog weer een stukje verder daar bij de jongens. Daar lijkt het wel op. Beetje sweep in de polstok, maar hij gaat weer verder dan die 1738. En hier komt Sigrid Bokma. Zit heel mooi in de stok. Heel mooi insprong. Gaat zij hier voorbij de 15? Nee, ze klappen hier allemaal wat rond de 1480.